Nou, ik zal je wel zeggen van moet niet. Het is vrijwillig. Maar dan is het van waarom niet? 1 op de 7 dames hebben borstkanker. En ik vind dat alarmerend. Terwijl ik gestart was met het project, was het 1 op de 10 dames. Dus in de jaren is dat gedaald. En ik zeg van nou, je moet wel iets daarbij gaan doen. En daarom is deze programma het beste optie. Om dan in een vroege fase te ontdekken of je iets hebt of niet. Ik zeg niet, ik ga kanker ontdekken, want je ziet iets, het kan een afwijkende cel zijn, maar pas dan eigenlijk na het onderzoek kan je wel eens weten van, oh ja, ik heb niks, of misschien is het een vetbeeldje of een waterbeeldje, dus bekend dan bij vrouwen. Maar zeker meedoen. Niet gaan twijfelen, niet gaan denken van, oh jee, ze gaan kanker bij mij ontdekken. Nee, inderdaad is het 1 op de 7, maar het is 1 van die 7. En misschien zei het je net niet die 1. Dus meedoen. Gewoon meedoen, contact opnemen, bel me met je twijfels, bel me met je vragen, maar alsjeblieft toch contact opnemen. Zijn er dames die meer familieleden die hebben met borstkanker? Kunnen deze dames vroeger inschrijven, voordat ze 50 jaar wordt? Vroeger inschrijven zou ik niet aanraden, want ben je jonger dan eigenlijk de aangegeven leeftijd en zit je dan in een risicogroep, dat noemen wij eigenlijk risicogroep, dus je hebt het familiair, heb ik toch liefst dat je dan bij je huisarts zit. Want die kent jouw geschiedenis, die kent misschien jouw familie, want Bonaire is dat bekend. Oma zit bij dezelfde huisarts, mama zit bij de huisarts, dus die heeft dan meer vertrouwen dan eigenlijk in jouw voorgeschiedenis. Dus dan is toch mijn advies dan toch via de huisarts. Jongere leeftijd betekent dan, je hebt dikkere bindweefsels. Dus dat is dan gevoeliger voor de stralen voor de radiografie. Dus daarom wordt het eigenlijk afgeraden. Maar betekent niet als je een klacht hebt, je kan het wel doen, maar dan is het dan onder de supervisie dan van je eigen huisarts, die dan beter weet waar eigenlijk het beste voor jou eigenlijk aan te raden is. Ja, alle dames tussen de 50 en de 75, stuur me een app of bel me. Soms als je me belt, kan ik niet gelijk opnemen, want dan ben ik bezig aan het screenen. Dus er zijn heel veel dames die hebben aangemeld. Het kan even tijd nemen dat ik kan contact opnemen. Dus dan soms een mail sturen of een app sturen. Kan ik gelijk reageren? Kan je me ook geven van wanneer wens je dan deel te nemen? 781-0476 is dan de telefoonnummer. Die is ook WhatsApp. De Facebook-pages. Mijn e-mail is screeningcn@rivm.nl. Kan je dan ook een bericht sturen en dan of ik of mijn collega geven dan een antwoord. En dan altijd vermelden van ik screen op woensdag en vrijdag. Heb je een voorkeur van een tijd? Heb je een voorkeur van een dag? Kan je dat gelijk aanmelden? Dan nemen we zo snel mogelijk wel contact met je op.